Barry, eigenaar van BMS Coating. Eigenlijk 5 jaar geleden voor de grap gekeken of ik wat in de poedercoat-industrie kon beginnen. En dat is een beetje uit de hand gelopen onlangs. We behandelen aluminium, staal, RVS. Wij deden eerst alles met stralen, zandstralen of RVS-gidsstralen. Maar we kregen daar toch wel wat problemen mee, omdat aluminium kan je niet te hard stralen. En aluminium gaat buiten bij stralen, bij temperatuurverschil. Dus ja, er zijn een beetje onderzoek uitgekomen wat kunnen we aan doen. En zo zijn we bij ADE terechtgekomen. Wij kregen een mooie uitwerking van Hans. En Hans heeft een goede dag meegelopen hier om te laten zien wat voor producten er gebruikt werden en welke verschillende producten er gebruikt werden. Maar na 2 testen was ik al redelijk snel overtuigd. We hebben een spoelstationnetje opgezet. Wat sproeiers en een hoge drukreiniger en olieafscheider. En voor de rest was het eigenlijk dus nog geregeld. En M30 zorgt gewoon voor een hele goede hechting. Met het stralen van het aluminium wat we eerst deden, merkte je gewoon dat je soms een plekje vergat of dus, een stuk was niet goed gestraald. Dan heb je gewoon geen hechting. Ik merk wel dat het aanschaf van het chemie en de handeling die we eraan toepassen, binnen vaak wel een dag in de week aan tijd. Dus het gaat sneller en je kan meer werk verrichten. Het hoeft niet meer in de straalcabine in en eruit. We hebben geen straalgidsvervuiling meer in de poedercoat. Het is het vele malen makkelijker en sneller. We kunnen meer werk aannemen, we kunnen meer werk wegzetten. Het gaat gewoon een stuk sneller en efficiënter en wat ik zeg, de hechting die is gewoon vele malen beter. Dus klanten zijn daardoor wel overtuigd dat ze toch wel werk anders willen achterlaten. Dus wij krijgen ook steeds meer de vraag van joh, kunnen jullie het chemisch voorbehandelen met de MM30? Toen zijn we nog wat brainstormen in waarvoor kunnen wij wat meer gebruiken. En zo zijn wij met OV-cleaner, cleaner AL en een cleaner neutral toch wel flink te werk. De OV-cleaner zou ik ook zeker aanbevelen. Je maakt het staal onwijs schoon en het aluminium ook. Daar gebruiken we dan de cleaner AL voor. En je ziet gewoon dat de olie en het vet eraf eruit terwijl je dat schoonmaken bent. En met een doekje ga je dat niet van elkaar krijgen. Probeer het gewoon een keer, laat je overtuigen en laat je verrassen door het product. Je ziet het werk eigenlijk waar je bij staat.